cultuur en vandaag neem ik jullie mee naar de Universiteitsbibliotheek om te kijken wat het project Woordwalk inhoudt. We zijn in het magazijn van de UB, dus ik neem alvast een boek zodat die later kan geschaamd worden. Hi, Hey, wat ben je aan het doen? ik ben vandaag een boek aan het digitaliseren voor Woordwalk. En wat is eigenlijk Woordwalk? Woordwalk is een digitale taaldatabank voor het Gronings. En we hebben daar een aantal woordenboeken in opgenomen, woordenlijsten, opnames van uitspraken. En binnenkort is ook een grote collectie aan digitale boeken. Een Woordwalk is voor bijvoorbeeld onderzoekers heel erg handig. Oké, en is dat alleen voor de universiteit? Nee, Woordwalk is eigenlijk voor iedereen toegankelijk. Dus iedereen kan gewoon naar de website gaan, woordwalk.nl. En daar kunnen zij uitspraken van woorden opzoeken uit verschillende plaatsen. Maar bijvoorbeeld ook voorbeeldzinnen genereren bij woorden die ze in het woordenboek hebben gevonden. En wij maken dat samen met de gemeenschap. Dus het is niet voor de universiteit, maar voor iedereen. En daarom maken we bij dit project ook heel veel gebruik van vrijwilligers. En wat doen de vrijwilligers eigenlijk? Voor het digitaliseringsproject hebben wij 2 soorten vrijwilligers. We hebben mensen die helpen met scannen, dus waar ik nu mee bezig ben. En we hebben mensen die vervolgens de ingescande teksten controleren op fouten. Oké, en kan iedereen vrijwilligers worden? Ja, in principe wel. We zijn nu met name nog op zoek naar mensen die een handje willen helpen met het scannen. Maar daarnaast hebben we ook nog heel veel andere projecten. Dus eigenlijk iedereen die interesse heeft in het Gronings en daar iets mee wil, die kan bij ons vrijwilliger worden. Oké, nou, klinkt helemaal leuk. Nou, heel veel succes. Ja, dank je. Ik moet nog even. Oké, nou, succes.